Welkom bij mijn vlog van Joert. Joert ben ik op een paard met Jetse Wijma. Jetse Wijma. Jetse Wijma is een oud-Ierzerman. Ierzerman, ja. Oud-Ierzerman. En Ja, we gaan even met de kar op een paard, hè? Ja. Maar waar rennen je nog in dan met het winkelkarken? Ik ga nou naar de Weert aan. De Weert? Ja, bij de poolbaan. Dit is wel reclame, zo. Ja, dat is wel reclame. Ja. Johan bedrijf toch? Ja. Hoe heet jouw bedrijf? Hier is er een metaal en een ijzer. Ik vind dat echt wel mooi. Dan kan ik even zien. Maas, hè? Ja, dan kan ik even zien. Wel mooi. Ja. Ja, dat is een knife voor jou. Ja, dat vind ik wel mooi. Wat is dat nou? Ja, ik denk misschien hier eens kijken. Volgende. Ik weet niet uit het hoofd. Het zou kunnen. Ja, maar hij mag filmen. Hallo, ben ik al. Eigenaar is er nou net. Dus de handel kan je ook net er ook in? Nee. Of nou net in elk geval. Nee, nou net. En nou dan? Ik ga nou naar huis te eten. Ik ga naar huis eten. Ja. Oké, nou, dat kan dan, hè? Dan een beetje Ja. verschillend dier, denk ik dan. Ja, ik ga weer verder. Je gaan verder. Ja, oké. Oké. Ik neem de kar aan mij. Ik zet de kar daar down. Oké. Oké. Ik zet de ding dan. Oké, hoi. Oké, dan nemen we nou een einde op. Gaan we ook een einde opnemen? Nee. Dat is het laatste? Nee? Geen eind? Nee, maar dan denk ik ook van, nou, wees ik voor je de film. Best bijna. Ja? Ja, oké. Oké, hoi. Nou, vond je dit nog een leuk filmpje? Like hem dan even, doe hem omheen. En wil je nog meer zien? Ik ben nog video's die je voormaken gaat. Maar dan komt zelfs ik naar je video's. En wil je die ook zien, dan mag je gewoon abonneren op mijn kanaal. En dan krijg je waarschijnlijk meldingen dat ze er binnen. En dan hoeft ik niks te missen, hè. Dankjewel voor het zien. Tot de volgende keer.